6000 deelnemers staan hier aan de start vanavond in Vlissingen. Bij de tweede editie van Colors by the Sea. En ik heb een wit t-shirt aan en de deelnemers ook. Want ongeschonden door de strijd komen, nou dat is hier niet de bedoeling. Colors by the Sea is een loopevenement waarbij je 5 kilometer gaat hardlopen en elke kilometer een kleur over je heen krijgt. Van een kleurpoeder, zullen we maar zeggen. Dus er wordt een heel groot feest en als je dan binnenkomt heb je alle kleuren van de regenboog. En vervolgens is er nog een mooie kleurexplosie op het Bellamy Park. En een leuke band en een goede DJ en het wordt een feestje. Dames, hoe bevredigend is het om mensen zo te mogen bespetteren? Geweldig, erg leuk, erg leuk. Bevalt het groen een beetje? Ja, het is heerlijk. Geweldig, nou dat vinden wij dus ook. Maar waarom bent u niet aan het lopen? We zitten met de hardlopers te wachten. We wachten even, de hele familie, en daarom gaan we met z'n allen verder. Even een familieportret maken, even lachen. Wat vindt u ervan tot nu toe? Geweldig, geweldig. Vorig jaar zelf mee geholpen met kleur gooien en dit jaar doen we zelf mee. Hè. Dus we wilden een keer meemaken. Dus. Het is wel gevaarlijk om als toeschouwer zo naast dat gegooid te gaan staan. Nou, het is bijna daar, dus geen probleem. Wil je vies worden of liever niet? Dat maakt me niet zo uit, hij wil graag vies worden. Wil jij zo graag? Heel graag. Waarom doe je dan niet mee? Nou, omdat de kaartjes uitverkocht waren. Maar je mag vast wel even door die baan hoor. Nee, maar dat durf ik niet. Jawel, gaan we samen? Nee, dat durf ik niet. We gaan z'n drieën. Nee. Ja? Echt niet? Nee. Oh ja. Hoe gaat het? Goed hoor, ja, maar daarom loop ik hè. Rustig aan. Dus, En u heeft nog redelijk ongeschonden door ja, de... maar we lopen vooral schijnt hè, dus dan ben je nog rustig met de spul. Dus achterop gooien ze wel meer denk ik. Dus, U staat echt te genieten volgens Ja, mij. ik vind het een prachtig spektakel. Ik zie het voor het eerst. En ik had er wel van gehoord. Dus ja, het is geweldig om te zien. Heel leuk, heel enthousiast. Nou staat u aan deze kant van het hek. Had u niet liever meegedaan? Nee, maar ik heb de zorg voor 2 kleindochters. En die moet ik een beetje in de gaten houden. Die doen wel mee? Nee, die staan aan de andere kant. Mijn zoon die loopt mee en mijn dochter loopt mee. Dus ik hoop dat ze het nog herkent straks als ze hier komen. Ik neem aan dat u een douche heeft thuis. Ja, dat komt wel goed. Ja, en een bad, dus daar kunnen ze altijd in. Ja hoor. Wat voor spul is het nou wat je op mensen gooit? Talkpoeder. Wat je bij baby's tussen de billen smeert? Ja. Ja. Nergens slecht voor. Dat gooi je nu? Ja, maar dan met een kleurtje. Hoe is het gegaan? Ja, perfect, perfect. We hadden alleen nog een 500 meter extra gepakt. Maar we liepen er bovenlangs op de boulevard en we konden niet meer naar beneden, dus we moesten weer terug. Dus u heeft extra metertjes gemaakt? Ja, een halve kilometer extra. Hoe is het gegaan? Goed, het was heel erg leuk. Ja. Was het zoals je verwacht had? Wat zegt u? Was het dat zoals je verwacht had? Ja, meer. Ja, het was echt leuk. Je ziet er mooi uit. Ja. Wie doet er bij jou thuis de was? Mijn moeder.
hoopte dat jullie helemaal onder zouden komen te zitten. Volgens mij is dat wel gelukt. Het is heel erg goed gelukt. Kijk maar. En als ze het niet genoeg vonden, dan gingen ze gewoon nog een keer terug en dan gingen ze gewoon nog rollend door een kleurpunt. Dus En koprollen. het is helemaal toppie was het. Super. Even in het begin, jullie zagen er keurig uit. Ja, ik zou zeggen, kijk naar de... Er zijn zelfs plakken. Eens voelen. Ja, voel maar. Ik ga voelen. Oh, het lijkt haast alsof er een soort relief op je shirt is gekomen. Goed, hè? Oh, vond je het leuk? Ja. Wat was het leukst? Ja, de kleuren. De kleuren. Ja, en de roze en de paas. Volgend jaar weer? Ja, zeg het maar niet tegen mevrouw. Maar ja, kijk, het is natuurlijk fantastisch. En als je zoiets neerzet, dan heb je echt wel momenten dat je zegt van, dit ga ik gewoon niet meer doen. Want we zijn echt 100% vrijwilliger. En dan breekt het je ook wel eens een keer op. Met alle regeltjes en alles wat erbij komt kijken. Maar ja, als je dan dit weer hebt en je ziet zoveel blijheid. En als je ziet wat er dan gebeurt, dan denk je, joh, als je dat mag doen, ja, dan is het soms ook wel waard.